Hey girls, wat leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video. Het is vandaag zaterdag. Oh my god, zo fijn. Ik ga vandaag lekker niks doen. Anyways, een hele goede morgen. Voor als je nieuw bent, hi, ik ben Noah. En ik neem jullie vandaag weer lekker mee in mijn dag. Mijn planning voor vandaag is een beetje mijn wekelijkse schoonmaak. Ik ga om 6 uur met Kier afspreken. Ik moet nu even een video editen, want die moet vanmiddag online. En ik moet natuurlijk alles doen voor de challenge. En dat was het. Ik ga verder echt gewoon geen pressure leggen op mezelf om iets te doen. Eigenlijk kan dat ook niet. Want het is best eigenlijk wel veel. Alsnog al wat ik moet doen. Maar maakt niet uit. Anyways, ik heb lekker een ijskoffie. En ik heb een keer iets anders. Je hebt bij de Dunkin' Donuts heb je een iced salted caramel latte. En die heeft mijn hart. Die heeft echt mijn hart. Die ijskoffie is zo lekker. En hun gebruiken gewoon die siroops, zeggen ze in ieder geval, van dat ene merk. Weet je wel, ik doe wel een plaatje in beeld. Jullie kennen het denk ik allemaal wel. Jullie hebben het allemaal overal wel eens gezien. Je hebt het ook gewoon bij de Albert Heijn. Maar ik had dus bij de Intratuin, had ik de smaak salted caramel gevonden. En toen dacht ik, oh mijn god, dit is gewoon letterlijk de smaak die ze bij de Dunkin' hebben. Ik kan gewoon letterlijk deze ijskoffie thuis zelf gaan maken. En toen... Ze hadden trouwens ook white mocha. Oh my god, die moet ik ook. Overigens is die ook heel lekker van de Dunkin'. Maar de salty caramel blijft wel echt mijn fave. Maar, anyway. En ik had die toen gekocht. Ik ging natuurlijk lekker die ijskoffie maken. En ik dacht van, oh, it's not hitting the spot. Maar ja, natuurlijk gebruiken we een andere melk. En gebruiken we een andere koffie. En ik weet dus niet wat de verhoudingen zijn. Dus ik vind het zo moeilijk, zeg maar, om een... na te maken. Maar anyways, ik heb vandaag weer een keer die salty caramel gepakt. Elke keer vond ik hem gewoon niet super lekker. Maar ik heb iets meer siroop gedaan. En verder heb ik alles hetzelfde gehouden. En ik vind dit dus helemaal soort self-care. I don't know, want ik word hier dus heel gelukkig van. Ik heb weer namelijk dat rietje gepakt met dat hartje. Ja, jullie zien het niet, maar jullie weten hoe die eruit ziet. Oké. Het is zeg maar wel heel erg zoet. Maar dat komt natuurlijk... Ik heb letterlijk 5 milliliter siroop meer gedaan dan dat ik normaal in mijn ijskoffies doe. Dus ik denk dat ik nog een klein beetje melk erbij ga doen. Maar ik denk dat die dan wel heel erg lekker is. Anyways. Ik ga nu eventjes mijn kamer opruimen. Want het is echt een beetje ontploft. Het valt mee. Het valt echt eigenlijk reuze mee. Voor mijn doen. Maar ik ga gewoon eventjes die dingetjes... Ik ben trouwens ondertussen even mijn bril aan het schoonmaken. Ik ga eventjes gewoon die dingetjes van de grond oprapen. Alles gewoon even op zijn plek zetten. En daarna ga ik mijn video editen die vanmiddag online komt. En dan ga ik daarna mijn wekelijkse schoonmaak doen. Maar ik vind het altijd fijn... Oh nee, trouwens, dan ga ik denk ik eerst sporten. Eerst sporten, daarna mijn wekelijkse schoonmaak. Maar dat zien we straks wel. Oh, en ik moet ook even lezen voordat ik met Kier ga afspreken. Maar we gaan pas om 6 uur afspreken, dus geen stress. En we gaan ook samen wandelen, dus dat is al helemaal super fijn. Dan hoef ik dat ook niet nog van tevoren al te doen. Ja, ik ga heel eventjes mijn kamer opruimen. Auw! Oh, mijn haar zit echt niet op mijn hoofd. En wat extra melk in mijn koffietje doen. En dan ga ik editen. En dan zie ik jullie, denk ik, als ik klaar ben met editen. Ik heb nog niet een begin gemaakt aan mijn video. Echt zo zonde. Want ik weet niet of jullie herinneren, maar ik had gezegd dat ik... voor 30 dagen elke dag een TikTok wilde plaatsen om weer een beetje in mijn ritme te komen. Maar het is me niet gelukt. Ik heb nu alweer 2 dagen namelijk niet geüpload. Lol. Maar gisteren dus in de trein was ik de hele tijd aan het scrollen op TikTok om te kijken. Dit is toch niet normaal, jongens. Om te kijken of ik misschien een video vond die ik leuk vond. Dat ik ook zoiets kon maken, zeg maar. Maar het is me niet gelukt. Maar dus eigenlijk gewoon zonde. Want in die tijd had ik ook gewoon kunnen editen. En dan had ik wel wat aan mijn tijd gehad. Maar maakt niet uit. Ik kan even de status laten zien van mijn kamer. Oké, ja, dit is mijn bank. Hier ligt allemaal eten van toen ik met Jasmijn was. Een trui. Nou, dit is op zich gewoon prima. Hier staat een bakje, want die moet naar beneden. Hier staan spulletjes, die moeten naar beneden. Dit valt ook wel mee. Ja, dan heb je dit. Oh ja, trouwens, ik heb een gek onderbroek gekocht bij de Action. Ik zal jullie even laten weten of die lekker zit. Want ik vind het altijd fijn om onderbroeken aan te doen als ik ongesteld ben. Maar deze moet eerst even in de was natuurlijk. Maar ik vond het wel grappig, zo'n boxertje. I don't know, ik vond het wel funky. En ja, I'll let you guys know. Want het voelt dus heel lekker. Want ik draag nu onderbroeken, ja, lol, nog van mijn ex. Want ik had geen onderbroeken, dus ik heb die gehouden
Oeps. Maar daar zit zo'n hele brede band. En ik vind dat niet zo lekker zitten. Dus ik hoop dat dit lekkerder zit. Dus ik ben benieuwd. En dan ga ik ook alle andere kleurtjes kopen. Nou ja, hier ligt dus allemaal zooi. Hier ligt allemaal kleding. Hier liggen mijn boeken die ik had besteld bij de bol.com. Ik ben heel benieuwd. Ik heb ze nog niet eens opengemaakt. Guys, kan echt niet. Nou, hier ligt nog wat zooi. Die doos schroef ik ietsjes die kant op. Ja, hier ligt dan nog wat. En dit is het eigenlijk. Ja, dit is ook ontploft. Hier lagen mijn sjaals helemaal mooi opgevouwen. Dit was helemaal netjes. Maar I can't be bothered. Maar op zich, ik vind dus dat het wel meevalt om eerlijk te zijn. I've seen worse. That's for sure. Kijk, mijn bed is ook best wel prima. Dus ja, het valt wel mee. Maar ik ga heel eventjes dus dat allemaal doen. En ik zie jullie zo. Hey girls. Het is 10:10 en mijn video is klaar. Ik dacht, ik wacht eventjes totdat hij is opgeslagen. En dan kan ik hem inplannen en dan ga ik daarna ontbijt pakken. Maar hij staat echt al, nou, iets van 6 minuten of zo. Dat hij nog maar 3 minuten hoeft. Dus dat is echt super irritant. Anyways. Wauw. Ik ga lekker ontbijten. Ik heb dus nog pannenkoeken en ik wil deze zo graag, guys. Ik ga lekker pannenkoeken eten en ik heb ook nog aardbeien. Ik heb volgens mij alleen geen kwark. Maar we hebben nog wel een andere kwark. Want die had mijn moeder gehaald. Omdat zij dacht dat ik kwark wilde. Maar ik had volgens mij toen een pudding gevraagd of zo. Ik weet eigenlijk niet zo goed meer wat dat verhaal was. Anyway, ze had kwark meegenomen. Maar die heeft maar 20 gram proteïne. En die andere die ik normaal eet, 28. Dus dat is best wel kut. Maar ja, het is oké. Dus ik ga misschien die eten. Maar salty caramel flavor. I mean, waarom zou het niet lekker zijn? Met pannenkoek. Dus we gaan het zien. En ja, ik ga dat even lekker maken. En dan zie ik jullie zo. Die video staat nu op 4,5 minuut nog. Dus ik ga het maar gewoon even laten voor wat het is. Pannenkoekjes pakken, lekker choppen. En dan zie ik jullie zo. Oh, ik heb hier zoveel zin in, guys. Niet normaal. Hey girls, ik heb lekker mijn pannenkoekjes. En ik heb een nieuw half litertje water. Mijn eerste is nu op. En ik heb een pannenkoek in een bakje gedaan. En ik heb de kwark er gewoon bovenop gepleurd. En daarbovenop weer de aardbeien. Dit is een mes, dit is een vork. En ik ga lekker eten. Het is dus die salty caramel kwark. Alleen ik vond dat het te veel kwarksmaak had. Dus ik heb nog een beetje... Dat licht was een beetje raar, sorry. Ik heb nog een beetje Flav & Tasty caramel er doorheen gedaan. Want ik wilde wel echt gewoon die lekkere karamelsmaak. En nu ziet het er zo lekker uit. Hieronder zit dus pannenkoek. Helemaal yummy in mijn tummy. Ik ga dit lekker eten. En ik ga een beetje Love Island kijken op mijn laptop. En dan zie ik jullie zometeen. Oh, ik heb hier zoveel zin in. Hey girls, ik was mijn kamer aan het opruimen. En toen werd ik weer afgeleid door allemaal dingen. En toen had ik mijn bank gestofzogen. Maar toen wilde ik mijn bed in de was doen. Maar toen zat er nog was in de was. Dus toen moest ik dat eerst opvouwen. Zodat die andere was, zeg maar, erin kon. Dus... Nu is het alweer 3 uur en ik heb honger. Dus voordat ik mijn kamer ga stofzuigen en lappen, ga ik eerst even eten. Ik ga een wrap maken, want dat heb ik echt super lang niet meer gedaan. En ik heb er echt heel veel zin in. Dus ja, ik zie jullie als die af is. You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way. Girls, mijn wrap is af. Ik ga nu even lekker eten. Het is ondertussen 11:45. Kwart over 12. Kwart over 3. En ja, ik zie jullie zo. Hey girls. Ik kom net uit de douche. Ik heb even lekker mijn bed opgemaakt. Ik ga nu heel even me klaarmaken om naar buiten te gaan. Ik ga zeg maar nu mijn make-up doen of zo. Maar ik ga even mijn haar in een strakke knot doen. Want het is letterlijk zo fucking vettig. Guys, ik snap niet. Want ik heb letterlijk eergisteren gewassen. Dat is gewoon niet normaal. Het was gisteren gewoon al zo fucking vet. Gaat het? Maar anyways. Ondertussen ga ik heel eventjes een banaantje eten.
En een proteïnereep, want ik heb mijn fruitdoel nog niet gehaald. Ik ben benieuwd of deze banaan lekker is. Ik weet niet waarom de fuck die zo bruin is. Anyway. Oh, lekker. Ik heb ook deze carb crusher die ik gisteren mee had. Ik weet eigenlijk niet waarom het een carb crusher heet. Als iemand weet wat de fuck dat inhoudt, let me know. Het is volgens mij gewoon een proteïnereep. Er zit 15 gram eiwit in. Dit is degene die ik gisteren eigenlijk mee zou nemen naar mijn werk. Nou, ik had hem ook meegenomen, maar ik zou hem gisteren eten, maar dat heb ik niet gedaan. Het is de smaak chocola peanut. Ik ben super benieuwd. Die ga ik ook even lekker eten, want ik moet nog heel veel proteïne eten vandaag. Dus dit ga ik even lekker eten. En dan ga ik me een soort van klaarmaken om er een beetje normaal uit te zien. Want ik ga dus met Kier afspreken vanavond en we gaan lekker snacken. En dan moeten we naar de winkel. Ja, ik kan niet zo naar de winkel, zeg maar. Nou ja, kan wel, maar I don't know. Ik wil er gewoon een beetje oké uitzien. Dus dat ga ik eventjes doen. Dan gaan we ook 3 kwartier wandelen. Dus dat is helemaal top. Ik heb er zin in. Ik ga me even klaarmaken, want ik heb echt letterlijk nog maar iets van 40 minuten of zo. Ik zie jullie zo. Dat klinkt heel lang. Hey girls. Ik dacht, ik laat je even zien hoe die bar eruit ziet. Het is crazy, want hij ziet er echt heel anders uit, zeg maar, dan dat ik had verwacht. I don't know. Hij ziet er zo uit. Oh, er valt een kruimel. Op mijn net gedwelde vloer. Sorry. Day ruined. Anyways. Dit is het. En het is echt super zacht. Normaal zijn van die proteïnerepen best wel een beetje noga-achtig, toch? Beetje hard, chewy. Maar dit is meer een soort cakeje. Zal ik erin bijten voor jullie? Zag je? Het breekt gewoon. Het is een heel... rare substantie. Ik kan het niet uitleggen. Het is gewoon echt zo kruimelen. Ik kan het echt niet uitleggen, guys. Want het is een beetje cakeachtig, maar dan toch ook weer niet. Ik zou willen zeggen een soort harde cake. Maar het smelt wel echt op je mond. Een soort koekcake. I don't know. Ik heb nog nooit een koekcake gegeten. Maar als ik denk aan een koekcake, denk ik aan dit. Peanutty? Nee. What the fuck is dit? Sorry, het is gewoon puur een blok chocola in mijn mond. Het is wel lekker. En ik weet niet of jullie het kunnen zien. Maar er zit een soort laagje hier tussen. Ik weet ook echt niet wat dat is. Maar ik ga deze nog even opeten. En ik zie jullie zometeen. Ik ben ondertussen trouwens lekker Love Island aan het kijken. En ik ben aan het twijfelen of ik mijn uitgroei ga wegsprayen of niet. Want het is niet goed voor mijn haar. Maar anders moet ik zo naar buiten. En het is wel echt heel erg lelijk. Hey girls, het is nu 7:15. Ik ben net thuis met Kier. Ik was naar Kier huis gewandeld. Toen gingen we samen wandelen. Toen hadden we echt vet lang gewandeld, want ik was om 6 uur bij Kier de huis. Dus we hadden gewoon een uur plus gewandeld. Nou, helemaal leuk. Maar we gaan nu even lekker snacken. We hebben allemaal lekker snacks gehaald. We hebben stokbrood met brie, kruidenkaas, andere kaas, spread. En dat was volgens mij biggetjes. We hebben pizza besteld. Fucking lekker. Pizza Hawaii. En dan voor Kier met ham. Voor mij zonder ham. Met knoflooksaus. Obviously. What else? What else? We hebben boven nog die paaseitjes. Ik laat zometeen allemaal wel zien wat we hadden gehaald. Anyways. Super lekker. Dus daar heb ik echt mega zin in. Want ik lust wel weer wat. En wat super fijn is. Is dat ik gewoon niet hoef na te denken over mijn proteïne doel. Als ik pizza eet. Want pizza zit gewoon zoveel eiwit in. En ja, in brie zit natuurlijk eiwitten. En in dat brood zelf ook. Dus ik hoef echt gewoon niet meer na te denken over wat ik eet. Wat ik echt super fijn vind. Groente en fruit en zo heb ik al gehaald. Dus dat is top. Anyways, we gaan lekker snacken. En ik heb er zin in. Maar ik wilde iets vertellen tegen jullie. Maar ik weet niet meer wat. Ja, ik had niet meer gefilmd. Want ik had ineens echt gekke stress. Want ik moest weg. Maar ja, anyways. Ik zie jullie zometeen. Sleep. Nou guys, wij gaan lekker de laatste aflevering kijken van de documentaire van Jorik. En we hebben al onze lekker eten. Kijk hoe lekker, guys. We hebben pizza. We hebben brie. We hebben toppings. We hebben brood, obviously. We hebben nachos met kaas, ui en weer tomaatjes. En kaasstengels en lumpia's. En ik heb hier zoveel zin in. Ik huil. Hey girls, het is iets over 12. Als het licht wat lelijker is, sorry, mijn telefoon ligt op mijn bed en ik zit op mijn bank. Ik heb namelijk net 10 bladzijden uit mijn boek gelezen. Zoals je hoort liggen de krakende snacks nog naast me, want ik was lekker met Kier. We hebben lekker veel gesnackt en ik heb dit nog niet opgeruimd. Maar dat ga ik morgen doen, want ik ben nu moe. En ik heb echt heel erg buikpijn. Het is echt verschrikkelijk.
Ik heb letterlijk gewoon een fucking heftig brok of zo in mijn buik. In mijn maag. Mijn buik is zo hard. Het valt nu wel weer mee. Een uur geleden dacht ik echt, what the fuck. Maar nu ben ik wel oké-ish. Het gaat in ieder geval echt gewoon een miljoen keer beter. Maar ik ga heel even plassen. Oh, ik moet mijn water nog. Fuck my life. Ik moet dit halve litertje water nog drinken. En mijn multivitamine nemen. En dan ga ik even plassen. En dan ga ik mijn bedje in. En dan ga ik lekker slapen. Het was echt heel gezellig met Kier. We hadden de laatste aflevering gekeken van Leeuw Klein is het docu. En ja, super lekker gegeten. We hebben gekletst. We hebben ja, gewoon gechilled. Oh, we hadden nog een spelletje gedaan. Hadden we op TikTok gezien. Echt heel erg leuk. Wat je moet doen is je schrijft 4 getalletjes op. Dus bijvoorbeeld ik had gekozen 3690. Nou, dat staat dan hier. En dan zegt Kira bijvoorbeeld 1, 2, 3, 4. En dan zeg ik, oké, de 3 zit erin, maar op de verkeerde plek. Weet je wat ik doe? Ik doe even een filmpje in beeld om het uit te leggen. Want ik kan niet goed dingen uitleggen. Nou, ik kan het uitleggen, maar ik heb nu geen zin om het uit te leggen. En ik weet ook niet of jullie het, zeg maar, begrijpen. Kijk, als er nu iemand tegenover me zit en die zegt, oh, ik snap het niet, dan leg ik het gewoon op een andere manier uit. Maar ik kan nu wel uitleggen en dan denk ik dat het heel duidelijk is. Maar misschien denken jullie echt, what the fuck? En dan snappen jullie het nog steeds niet. Maar als ik gewoon het filmpje in beeld doe, dan snappen jullie het. Dus ik doe even het filmpje in beeld die ik had gezien. Die had ik naar Kier gestuurd en dat hebben we gedaan. We hebben 2 potjes gedaan en het was leuk. Mag ik 8, 9, 3, 4? Zijn er 2 goed? Er staat geen enkel op de goede plek. Mag ik 1, 2, 3, 4? Er zijn er 4 goed, maar ze zitten geen enkel op de goede plek. Oh shit. Mag ik? Goeie code. Mag ik 2, 9, 4, 7? Zijn er 3 goed? Oh my god. Zit geen enkel op de goede plek. Mag ik 4, 3, 2, 1? Ja, dat is de code. Oh, ik dacht slim te zijn om te draaien. Je begon 1, 2, 3, 4. Volgens mij had ik ze alle 2 gewonnen. Slee. Maar het is heel grappig, want kijk. Supermooie osso heeft Kier hier getekend, zie ik nu. Kijk, bij Kier was het echt super georganiseerd, zeg maar. Dit is hoe haar blaadje eruit zag. En dit is hoe mijn blaadje eruit zag. Oh mijn god, maar kijk het verschil. Hoe zij dan alles zo netjes op een rijtje zetten zo. En ik, dit is zeg maar dan mijn logica. Ja. Ik ga helemaal stuk. Echt, wat grap. Anyways. Ik ben moe, dus ik ga slapen. Ik zie jullie lekker morgen weer in een nieuwe video. Ik wil jullie in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. En ja, als je hem leuk vond, doe zeker een duimpje omhoog. En vergeet je niet om mij te abonneren, want dat zou ik super leuk vinden. En dan ga ik de video hier afsluiten. Nee, ik besef me nu dat mijn laken, mijn kleedje die ik altijd op mijn bed heb liggen, dat die nog in de wasmachine zit. Oh my god. Nou, die ga ik even in het droger doen. Mijn water drinken, plassen en dan ga ik slapen. Good night, girls.